U hoorde dat hier wat aan de hand was. Ja. Hoe ging dat? Ja, ik kreeg berichten, of ik kreeg een telefoontje van hier staat politie onder, heb jij wat meegekregen? Ik zei, nee, ik heb niks meegekregen, want ik lag te slapen op dat moment. En toen kreeg ik berichtjes van, heb je gehoord, bij jou in de flat er is een jongetje overleden. Hey, hoe kan dat gebeuren? Ja, ik weet het niet. Ik vind het echt absurd. Ik vind het echt erg. Men spreekt van een familiedrama. Kent u de familie? Ja, familie, moeder heet Britt en zoontje, die heb ik op de kinderopvang gehad. Oké. Hoe oud is dat jongetje? Het jongetje is volgens mij, even denken, hij is nu 7 of 8? Ja, 7. Waren die ouders gescheiden? Ja, ouders waren gescheiden. Het jongetje woonde bij de moeder, enigszins. En ik hoor iets zeggen over die moeder. Wat weet u van die moeder? Ja, ik weet dat die moeder volgens mij niet 100% was, want ja, ze deed vaak tegen zichzelf praten en ze reageerde niet echt op als je die praatte met haar. En is er eigenlijk alarm geslagen door de omgeving van er is iets mis? Volgens mij is er wel eens een keer alarm geslagen om te vragen dat jeugdzorg erbij kwam, maar verder is er niks mee gedaan. U weet niet of dat door is gegaan met de jeugdzorg? Nee, weet ik niet. Nee. Oké, dank u wel. Alsjeblieft.